Morgen allemaal. Ja, dit is de zoveelste keer dat we op stap komen met het rozenhoedje. Alleen, dit is de allereerste keer dat iedereen er is. Niemand is ziek, niemand heeft nog de kater van de dag te vullen. Iedereen is heen, dus geweldig. We beginnen vandaag op stap met het rozenhoedje. Zoals altijd heb ik voor niks verteld. De dag besteedt uit 3 delen. Het eerste deel is zoals altijd, wie de tussentien wil geweten zien, is een uurtje cultuur. Even kijken wat op de wereld is, boeten, cafés. Dit is het punt overheen gegaan, daar heb ik me altijd op verheugen met een keer met al die gengen heen te gaan. Dus als we dadelijk in de bus zien, krijg je er 2 attributen. Eén is van te vuren en één is voor de naam. Dus je mag dat zelf bedenken. De tweede locatie overheen gaan. Nou, daar zal voor iets op een buffet laten uitrazen. Daarna wordt gezorgd voor een warme hap. En van daaruit gewoon vanaf punt 3. En zo willen we allemaal op de hoogte, wil er nog wat gaat gebeuren? Goed, dat is duidelijk. Dan wens ik allemaal namens het bestuur een prettige dag. Het feit dat ik het hoor waar niet de vuur zit, dat heeft ermee te maken dat de vuur zit dan wederom keelping, eten dat het keelping. In de oetzak gesproken. Dan zit er een boer. Veel sterker is het kwalitatief de bus in. Kwalitatief het recht. En de leven erop mee. Wordt het er nou geworden, hè? Heel verstandig, ja. Ja, dat gaat gewoon door. Ik kan het kort zeggen over de omvang van het bedrijf. Dan iets, wie dat ik kijk in een koers, hoe de cyclus, dat er daar iets, wie dat zit. Ja, vervolgens gaan we gewoon bestellen en dan kun je de dieren zien. Alle vragen zijn vragen, dus je moet niet denken.
Zo kunnen we allemaal eens door. Ja. Ja. Zo leuk, ja? Ja. Doe je wel niet meer, hè? Denk je dat het nog? Ik ook in de pot doen dat ze één keer in de week. Zie je een stuk banger, hè? Ja. Voorzien het zwaar. Ja. Zo is er niet op de letten. Een speeltje doen. Kom maar. Kom maar. Geef me. Wat hè? Nee. Zakdoekje. Nee. Hoe staat die apart?
Hallo,